Dag beste kijker, vandaag maken we kervelsoep. Kervelsoep maken traditioneel op het fornuis is heel omslachtig, omdat de steeltjes van de kervel draaien rond het mesje van jouw mixer. Dan zal je mij zeggen, neem de steeltjes ervan af, maar dan zitten we met een grote hoeveelheid verspilde kervel. Met de Thermomix gaan we dus de kervel volledig gebruiken. We gaan starten met een ajuintje en een tientje look en een klein stukje courgette om de kervel wat te gaan dekken. Dan hebben we ook weer geen aardappelen. Het recept kan je volgen in mijn eerste koop.